Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er 2 partijen door zijn bij de voorverkiezingen. Die zijn dit weekend gehouden. 8 partijen moesten minstens 848 voorkeurstemmen hebben per partij om mee te kunnen doen aan de verkiezingen. En 2 partijen hebben dat gehaald. Het gaat om de partij Mio Curaçao en Movimento Curaçao Promé. Daarmee is nu duidelijk dat voor de verkiezingen van 21 maart 8 partijen meedoen. De huidige partijen in het parlement, waarbij MAN, PIN een lijstcombinatie, of nee, eigenlijk samen 1 partij vormen, ik moet het goed zeggen. En dan Mio Curaçao y Movimento Curaçao Promé. Er deden niet heel veel mensen mee aan de voorkeursverkiezingen. 4.500 kwam stemmen en dat was in voorgaande jaren wel meer. Uiteindelijk heeft Mio Curaçao iets meer dan 1500 stemmen gekregen en Movimento Curaçao Promé iets meer dan 1000. Andere partijen hebben dat niet gehaald. Degene die nog de meeste stemmen kreeg was de UP van Elvis Andrade, die kreeg 720 stemmen. De MDDK kreeg 525 stemmen, Pueblo Soberano 466. Er waren 3 partijen die ook heel weinig stemmen kregen, zoals de Partido para Pensionado 165, Civil Rights Movement Curaçao 84 en Era Novo para Curaçao van Joel Lopez 52. Derde dodelijke verkeersslachtoffer. Dit weekend is het 3e dodelijke verkeersslachtoffer gevallen. En dat is in korte termijn veel verkeersslachtoffers. Erg treurig natuurlijk. Afgelopen zaterdagavond reden 2 auto's tegen elkaar op de Santa Rosaweg. En uiteindelijk overleed een van degenen in de auto's later aan de verwondingen in het CMC. Het gaat om mevrouw Mary de la Peña. 45 jaar oud is zij geworden. Afgelopen vrijdag was er ook een aanrijding op de Schottegatweg Noord. Toen is een 81-jarige vrouw omgekomen, Angela Marie Willems. En zoals bekend op 21 januari was het eerste dodelijke verkeersslachtoffer op de Nelweg, waarbij iemand door het rode licht reed en uiteindelijk kwam iemand overlijden. En het zijn allemaal treurige gevallen. Alsjeblieft, rijd voorzichtig. Gaten in de weg zorgen voor gevaar. Voormalig statenlid voor de PNP en voorzitter van de Fundación Banda Riba, Elvin Gerard, heeft aan de Extra laten weten dat de situatie op de Santa Rosaweg, ter hoogte van Akkerman, gevaarlijk is. Er zijn gaten in het wegdek en als een auto er eenmaal inrijdt, is het soms lastig om weer terug te keren. Afgelopen augustus vond er een zeer ernstig ongeluk plaats. Het ongeluk van zaterdagavond was in de buurt. Het is niet duidelijk of dat gat bij Akkerman ermee te maken heeft, maar volgens Elvin Gerard moet er wat gedaan worden om de Santa Rosaweg veiliger te maken. En hij heeft de minister van VVRP, Charles Cooper, wil hij erover aan zijn mouw trekken. Als dat niet lukt, gaat hij aanstaande vrijdag zelf grind laten storten en de gaten tijdelijk vullen. Taxichauffeurs protesteren vandaag. Taxichauffeurs zijn opgeroepen om vanochtend om 10 uur bij Fort Waakzaamheid te komen om daar te demonstreren tegen de plannen van de regering om een wet aan te nemen die de situatie binnen de taxiwereld verandert. Daar zijn de taxichauffeurs het niet mee eens, tenminste. Vakbond Sinusta heeft mensen opgeroepen om bijeen te komen om te laten zien dat ze het niet eens zijn met de wetswijziging. Problemen met riolering houden aan. Het is geen prettig onderwerp en we hebben het er vaker over gehad, maar de problemen met de riolering op Curaçao houden aan. Zo werd de Extra benaderd door enkele ondernemers in de Columbusstraat met betrekking tot een onhygiënische situatie. In deze straat komen op meerdere plekken rioolwater naar boven en stroomt het over de weg. In de Columbusstraat bevinden zich verschillende restaurants en sinds december verkeren zij in een alarmerende situatie. Ik begrijp dus natuurlijk geen pretje als daar mensen ook willen komen eten. Er zijn al verschillende gesprekken geweest, onder meer met openbare werken, maar er is nog geen oplossing voor gevonden. Enkele functionarissen van OW hebben het riool geïnspecteerd en vastgesteld dat er een grote hoeveelheid vet en vochtige doekjes, wipes in de riolering zitten, wat voor een verstopping zorgt. De situatie wordt verder onderzocht en hopelijk komt er snel een oplossing. Dolphin Suites krijgt een speciale award. Dolphin Suites Hotel Wellness heeft de Travel Life Gold Award ontvangen. Dit als erkenning voor de inspanningen op het gebied van duurzaamheid.
Een belangrijk onderwerp in het toerisme en ook steeds belangrijker voor sommige toeristen. Het bedrijf heeft vanochtend de erkenning bekendgemaakt en Travel-Life is een wereldwijd certificeringsinstituut dat zich richt op de duurzaamheid van accommodaties. Dan gaan we naar Bonaire. Voetbalcompetitie Bonaire tijdelijk stilgelegd. Verontrustend geweld in de voetbalcompetitie op Bonaire. Na aanleiding van een ernstig incident op 31 januari is de competitie tijdelijk stilgelegd. Een speler kreeg een rode kaart en was daarna zijn emoties niet de baas. Na de uitsluiting sloeg hij de rechter in zijn gezicht. De agressie zorgde ervoor dat de scheidsrechter direct aangifte bij de politie heeft gedaan. En als gevolg van het incident heeft de bond besloten de competitie per direct stil te leggen. We houden het voor u in de gaten en we gaan eerst even over naar een break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribië. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. Afgelopen vrijdag had de Caribische pers een persconferentie virtueel met staatssecretaris Zsolt Szabo. Er kwamen verschillende punten naar voren, onder meer de benoeming van de nieuwe vertegenwoordiger. Vrijdag werd bekendgemaakt dat de ministerraad heeft ingestemd met de benoeming van Gerbert Kunst als nieuwe vertegenwoordiger van Nederland in Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Hij is per 15 mei dit jaar de nieuwe vertegenwoordiger. Zoals bekend verdween eind vorig jaar na een periode van 15 maanden Edson Hato als vertegenwoordiger. Gerbert Kunst, diens opvolger, is momenteel directeur internationaal beleid bij het ministerie van Onderwijs, Cultuur en Wetenschap. Maar het ging ook over de motie die door het Nederlandse parlement is aangenomen. Het is een motie voor de versterking van de aanpak door Nederland van integriteitsschendingen in het bestuur van Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Die motie was ingediend door Aukje de Vries van de VVD. En Szabo heeft al in Nederland laten weten dat hij werkt aan een reeks concrete voorstellen. Maar tijdens de persconferentie kwam dit ook naar voren. Te beginnen met een vraag van collega Mariano Heijden. Daarna had ik ook de gelegenheid om enkele vragen hierover te stellen aan de staatssecretaris. Hoe zult u ermee omgaan met die motie? Ja, die motie is ingediend door de VVD hier in Nederland, door de mevrouw De Vries. Ik zie die motie als een ondersteuning van mijn beleid. Ik ben ook goed in gesprek met de Kamer hierover, ook deze week dus weer, afgelopen week. Wij zijn bezig om te kijken hoe we dit vraagstuk gaan oppakken de komende jaren. Daar heeft u ook al eerder informatie over gehad van mij. En ik hoop ook binnenkort naar de Kamer de aanpak toe te zenden. Ik ben er ook met de verschillende landen mee in overleg. Ik heb ook met de minister-presidenten hierover gesproken. 2 van de 3 al, de derde volgt heel binnenkort. En ik heb zover ik die gesprekken heb gevoerd gezien dat ik heel veel support heb ook vanuit de eilanden met wie ik al gesproken heb. Staatssecretaris, ik heb net geluisterd naar de vraag van collega Mariano en ook naar uw antwoord. U zegt dat u met 2 van de 3 minister-presidenten heeft gesproken. Het gaat over die motie, over die integriteitsschendingen. Ja. U heeft heel veel support uit de eilanden gekregen, maar heeft u ook die support van de
minister-presidenten gekregen. Heb ik dat goed begrepen? Ja, met die heb ik gesproken, ja, persoonlijk. En die zeggen het is een goed idee. Alleen Curaçao nog niet, maar dat gaat zeer binnenkort gebeuren. En die hebben hun ondersteuning gegeven daar waar nodig voor mijn stappen die ik nu aan het zetten ben. En waar ik ook de Kamer binnenkort over informeer. En vanzelfsprekend ook de eilanden. Het verbaast me, ik geloof u, maar normaliter zijn de politici hier niet heel erg happig op meer bemoeienis vanuit Nederland op dit gebied. Nou ja. En wat is uw vraag? Wat heeft u verteld om de support te krijgen? Nou ja, wat ik heb aangegeven is dat vanuit een andere achtergrond van mij, al in het verleden toen ik nog Tweede Kamerlid was, ik me ook met dit dossier bezig hield. En dat het mij verbaasde dat als je bijvoorbeeld kijkt naar Transparency International die onderzoeken doet, dat die dat in meer dan 150 landen doen, jaarlijks over rapporteren, ook over Europees Nederland, maar niet over de eilanden. En daarvan werd aangegeven van ja, inderdaad, daar zou ook naar gekeken kunnen worden. Dus in die zin. Ja. In die zin heeft u die support gekregen, maar u heeft nog niet alle plannen die u heeft aan de minister-presidenten voorgelegd. Ik heb nog wat dat betreft ook nog niks hier in Nederland voorgelegd. Nee. We zijn in gesprek met organisaties die ons zouden kunnen ondersteunen. Waaronder ook Transparency International, zoals ik heb aangegeven. Maar dat verhaal moet nog helemaal rond worden gemaakt en dat gebeurt de komende weken. Want ik wil wel met een gedegen document, ook als ik kijk naar de motie die is ingebracht, want er is ook heel veel aandacht in Nederland voor dit onderwerp. Ik wil met een gedegen document zowel naar de eilanden als naar het parlement hier in Nederland. Oké, hartelijk dank. Tot slot internationaal nieuws. De Amerikaanse president van Buitenlandse Zaken, Marco Rubio, is bezig aan een heel lastig bezoek. Hij is naar Canada gegaan om de eis te bespreken van president Donald Trump dat de Verenigde Staten het Panama-kanaal terugnemen. Trump wil niet praten daarover, het is zijn eis en de Panamese autoriteiten staan daar lijnrecht tegenover. Panama wijst elke claim op zijn soevereiniteit resoluut af. Marco Rubio die kwam op bezoek en bij zijn bezoek waren er verschillende protesten tegen het bezoek aan Panama. Zo hebben demonstranten een beeltenis van Rubio in een rood-wit-blauw pak verbrand en hielden ze foto's van hem en Trump omhoog naast een nazi-vlag. Ook scandeerden ongeveer 200 demonstranten: Rubio gaat weg uit Panama. En vakbondsleider Saul Mendes zei over Rubio aan de imperiale boodschapper: herhalen we dat er hier absoluut niets is voor Trump. Panama is een vrije en soevereine natie. We houden dat voor u in de gaten en we zijn er morgen weer met meer nieuws. Ik hoop u ook. Het allerbeste. Tot ziens. Dag.